Weet je nog, de speeltuin, waar je naar boven klom om van die glijbaan af te roetsen. Waar je vervolgens naar de schommel ging, heen en weer schommelde en de verhalen hoorde over iemand die een keer over de kop was gegaan. En elkaar uitdaagde, zou jij durven? Waar je vervolgens doorging naar het klimrek en er vanaf donderde, pijn had, maar toch weer doorging. Waar je naar de zandbak ging om samen met iemand iets moois te creëren. En vervolgens doorging om nog tikkertje te doen of verstoppertje. Spellen waarvan je de spelregels leerde of vervolgens zelf uitvond. Alan B. Watts zei ooit, life is play. Benader het leven als een spel en je zult er het meeste uithalen voor jezelf en voor en met anderen. Ik zeg, work is play. Benader werk als spel en je zult er het meeste uithalen voor jezelf, met anderen en voor anderen. Als organisatie moet je daarom volgens mij een speeltuin willen neerzetten, waarin doen, durven, samen creëren en samenwerken centraal staan. En één cruciale keuze moeten organisaties maken wanneer ze zo'n cultuur proberen neerzetten. Want wat doe je wanneer dingen fout gaan? Wanneer dingen niet gaan zoals je hoopt, wanneer het aankomt op kwaliteit, veiligheid, samenwerken, normen en waarden waar je cultuur op gebaseerd is. De meeste organisaties maken volgens mij dan een cruciale fout. Die gaan voor de volgende oplossing. En ik gebruik een metafoor voor de speeltuin, waarbij iemand zijn hond uitlaat. Stel, er laat iemand zijn hond uit in jouw speeltuin. Wat doe je dan? Zet je een bord neer? Maar een bord impliceert beleid maken, borden bestellen, laten creëren, en ze ergens neerzetten. Vervolgens zorgen dat ze zichtbaar blijven. Maar ja, dan is het nog niet opgelost. Dan moeten mensen hebben die handhaven. Handhavers die overal rondlopen, die boetes uitdelen. En als je boetes uitdeelt, dan moet je ook wel zorgen dat daar een hoop administratie achter plaatsvindt. En wat als iemand zijn boete niet betaalt? En zo kan ik nog wel een tijdje doorgaan. Kortom, je tuigt een hele kerstboom op aan administratie, aan beleid, aan mensen die ervoor moeten zorgen dat dit gehandhaafd wordt. Maar wat doet iemand wanneer je vervolgens bij het speelveldje daarnaast geen bord hebt staan? Laat die zijn of haar hond daar wel uit? Gaat hij zelf nadenken? Nee, volgens mij moeten wij het gesprek aan met mensen. En moet je ze zeggen, jongens luister, binnen deze cultuur, binnen deze organisatie staan wij voor bepaalde normen, voor bepaalde waarden, voor een bepaald gedrag. En wij vinden het dus niet oké dat jij je hond hier uitlaat. Dat doe je ergens anders. En zo zet je mensen aan het denken. En gaan ze zelf nadenken, wat doe ik hier eigenlijk? Wat wil ik bijdragen binnen deze organisatie? En hoe wil ik me gedragen? En als ze dat hebben doorgedacht, wat denk je dat ze dan doen wanneer ze naar het speelveldje ernaast doorlopen? Waar nu even geen kids staan te voetballen. Ze denken na en ze denken, hé, maar morgen weer wel. Dus weet je wat, ik neem mijn hond nog een stukje verder naar dat bosje. Ik denk dat dat de enige manier is om mensen aan te zetten. En op het moment dat mensen zich niet op die manier gaan gedragen, dan lopen ze op tegen jouw cultuurmuur. En zijn ze zo krachtig dat ze mensen zich onveilig laten voelen, of dat mensen zich toch anders gaan gedragen door hun gedrag, dan kun je altijd nog zeggen, joh, weet je wat, dan hoor jij hier niet in deze speeltuin. Mijn naam is Nico de Haan. En eigenlijk alles wat ik in mijn carrière heb gedaan gaat over mensen samenbrengen, een speeltuin creëren om met meer focus en commitment en meer humor en meer samenspel te zorgen dat we betere resultaten halen. De afgelopen 2 jaar heb ik vanuit die kernwaarden de agile transformatie van Philips Digital Marketing en E-commerce divisie geleid. En we zijn nog steeds onderweg en naast de 273 lessen die ik zelf heb opgedaan, heb ik 6 lessen gedistilleerd die ik vandaag graag meegeef. Les 1 is, waarom wil jij een speeltuin? Waarom willen jullie die? Laat het geen verhaal van één leader zijn die toevallig het woordje speed heeft zien horen vallen en denkt, weet je wat, we gaan nu nog meer binnen dezelfde tijd leveren met dezelfde mensen. Zorg dat iedereen kan bijdragen aan het verhaal, dat er een urgentie ontstaat, want zonder urgentie is er geen beweging. Les 2, iedereen speelt mee. Waar ik het verschil heb zien ontstaan is waar leaders en teams keihard samenwerken, zich kwetsbaar opstellen, met elkaar uitwisselen en zorgen dat ze snappen wat er nodig is om die verandering te bereiken. En waar ik het tegenovergestelde van het verschil, kortom stilstand, heb zien ontstaan, is waar leaders zeiden, weet je wat, die organisatie die moet voor mij veranderen en ik hoef niet gecoacht. Ik hoef niet te veranderen. Of waar teams zeiden, weet je wat, ik heb een servant leader nodig en mijn leader is niet servant genoeg en bleven klagen. Samen doe je dit. Samen moet je willing zijn, moet je die urgentie voelen en moet je aan de slag. Je moet ook van spelregels naar eigen spel.
Je begint met een basis. In ons geval was dat Scrum. Voor sommigen is dat meteen Safe of Nexus of Less. Wij begonnen met Scrum. En al heel snel hadden we door dat bepaalde teams niet echt volgens de Scrum-wijze konden werken. Of het nou was omdat ze te reactief moesten werken of dat ze te veel gestandaardiseerd werk hadden. Toen zijn we gaan kijken, joh, hoe zou het dan voor jullie wel kunnen werken? Zouden jullie bijvoorbeeld Kanban kunnen werken of een variatie daarop? En als dat dan zo is, hoe zorgen we dan dat jullie aansluiting behouden bij de organisatie? Dat jullie in de heartbeat, de cadans van de organisatie blijven lopen. Nou, we hebben die sprint cadence toegepast en zo kon iedereen net een beetje zijn eigen dingetje doen, terwijl we wel samenwerkten en dat versterkten. Van klimrek naar eigen speeltuin is mijn 4e les. Begin klein. Vind in het klein uit wat wel of niet werkt. En als het dan bij het klimrek werkt, ga dan naar de glijbaan. Maar de glijbaan is wel iets anders. Ondanks dat er overeenkomsten zijn. Dus zorg dat je ruimte behoudt om daar te evolueren. Voordat je meteen gaat schalen. Want iemand zei me ooit heel mooi. If you scale small problems, they'll become big problems. Vind eerst in het klein uit wat er wel of niet werkt. Voordat je naar die schaal toe gaat. Nummer 5 is een stokpaardje van me. Ga voor speelkwartier. In veel organisaties is de focus op delivery en performance en target zo hoog dat de retrospectives als eerste worden opgegeven. Het stukje reflectie, het moment waarbij je met elkaar zegt, jongens, hoe werken we eigenlijk samen en kan dat slimmer, kan dat beter, kunnen we niet slimmer leveren, minder hard werken, maar meer waarde leveren, dat stukje vervalt. En dan ga je dom leveren, zo gezegd. En het is zo zonde als je dat doet, want je haalt alle essentie van de reflectie haal je weg. En je zorgt dat die verbetering stil komt te staan. Of de verandering stokt. Laatste, waar ik mee wil afsluiten, is startpunt versus eindpunt. Vele verandering wordt ingeleid door een groot verhaal. Misschien een nieuw organizational model, nieuwe processen, duidelijke functies die worden ingekleed. En als je dat neemt als eindpunt, als de nieuwe waarheid, dan heeft de theorie de praktijk nog niet geraakt. En dan ga je dus zien dat je ook daarop vastloopt. Zorg dat het een startpunt is van de evolutie. Zorg dat je met elkaar blijft praten. En zorg ook dat je met elkaar open staat voor de verdere veranderingen die nog gaan komen. Dit was mijn verhaal. Ik wens iedereen een fantastisch florerende speeltuin. Waarin doen, durven, samenwerken en creativiteit centraal staan. Mochten jullie nog vragen hebben naar aanleiding van mijn verhaal of eens verder willen praten, dan hoor ik jullie van harte. Dank u.